op de fiets naar Harkema. Hey Bram, hoe is het nou met jou? Maar goed, hè? Mooi, mij weer binnenkomen? Jazeker. Bist nog wel eens dwaande mijn muziekmeidje? Ja hoor, hè? Nou ja, Fries, hè? Dat jij bij mij, dus... Het is niet lekker voller, dat de koos schiet op de bollen, is al je stroom. Is al je stroom. Ik ben normaal strater. Wist ik nog vaak gekend. Ja, dat weet ik nog wel, ja. Nou ja, dat jij erbij, hè? Vooral hier in Friesland. Hij heeft wel die website heen pensioen. Daar zie je het als Nederlands dat hij echt filosoof bist. Dat is hier in Lien alles verkeerd gaan. Waar dat wij komt, weet ik niet, maar dat hadden ze toen met het Hoenekopfestival hadden ze dat uitzocht en dat maar eruit kwam waren. Maar. Allerleukste optreden die stooi die in haast. Nou, dat weer op een veenhoop. Met een volle tent, hier ik met de Hoenekop. En dan meisje nog op een fiets naar Harkema zien. Wat vind je het allerleukst om een artiest te wezen? Wat de mensen mij door, dat is het mooiste van het hele optreden. Haast de oude pakenfiets nog? Nee, die hebben ik samen in opzocht en die hebben we gebruikt en die hebben we weer omzet. En hoe is het bij het farmke in Harkema waar je op een fiets in de komst? Nou ja, dat zit in de tekst, maar dat weer net echt gebeurd, zeg maar. Op de fiets naar Harkema.